Kijk, nee, nou die onderin. Hier niet. Oh, dit is nice. Sorry. Hier lig je niet. Nee. Is die waar? Geen plek. Dat is hij weg. Het zijn daar, lijkt me meteen even kap met die graven, dan zie je het teen, joh. Het lijkt me. Zo kan de rijtafel. Dat is nog al wat oorblik. Al het oorblik. Ja, of onder hierdie kussens dan. Onder een kussen. Eén van die twee. Of onder hier. Of daar dalk in gekregen. Of hier beneden. Oorblik. Maar die deur was nou net wat, dat ben je uit. Nee. Dit is de laatste plek waar je kan wezen. Zie je onder. Nou, ik zie je niet. Zie je achter jullie? Ik weet naar hierdie kussens. Waar je kan wezen. Waar zijn jullie dan geweest? Want je best onder een kussen liggen. Hm? Oh, nee. Zie je? Ja. Dat is er een kussen. Ja. Dat Dat is zien. is een machine dit. Ja, wat voor tool zit die nou erop? Wacht, ik even zien. Die is kooi, hè? Die is een kooi ook hier. Die is helemaal plat te trekken. Zoek je Een beest? Ja, net die is helemaal plat te trekken, net achter je kop vat. Waarom Pieter? ik heb een boxje, maar ik vind niet deksels. Oh. Ik heb achter hier vat, die. Jullie dan? Maar Maar nee, ik zie wel goed uit uit. Nee, als plukje. Is het? Te groot. hier en dan een zwart zak van koers. Dat is een weten. En hier in zit dat. En dan een zwart zak boer trekken. Wacht, eens gewoon krijgen ook hier. Kan ik maar kijken? Ja, nee. Oké, dan nu. Ja, dat is een Spoeg hij. Dat is extra op.